De filmsterrenbuurt. Daar woont u toch ook? De wereld, niet de wereldstreek weg. Ja, denk je dat ze daar wel uit? Net zoals Tino Martini. Dat is ook de Martino Heren. Als je in de ESP spelen best terug. Er overal opstoppingen, tijdelijke stoplichten. Zo, goedemorgen allemaal. Deze week zit in het teken van het decor. En dat wordt hier gemaakt bij Goed Bezig Producties. Dus we gaan eens even lekker een kijkje nemen hoe het gaat. Wat heb je allemaal? Oh, ik heb allemaal hele mooie dingen pakken. Dingglas, glazen. Deze zijn allemaal ingepakt. En deze, Return the Sender. En hoe staat het decor erbij? Het decor wat licht nog. Maar het was heel erg mooi gemaakt. Fijn. Dus we zijn helemaal blij. Hey! Hoe gaat het? Goed, we hebben net achterin even lekker Italiaans. Oh, lekker. Zo noem je dat als je met de tekst elkaar gaat pingpongen en kijken of je alles weet. Dat ging super soepel. Nu achter 2. En die hebben we de hele week gerepeteerd, dus ik denk dat het ook wel lekker gaat. Het gaat echt goed. En kun je even laten zien, want dit is de week van het decor. Ja. Wat hebben we allemaal aan requisieten? Doe jij eens even... Nou, we hebben een aantal dingen al binnen. Kijk, er komt natuurlijk een enorm decor zoals jullie van ons gewend zijn. Maar het is een chique loft. Hé, is jouw hoofd. Dit is... Ja, niet schrikken mensen. We hebben een chique loft, dus ook allerlei chique kunstobjecten. Oh. Althans, zo zien wij dat zelf. We hebben een blauwe hond, dat is u wel bekend. We hebben een raket, Frankrijkje. We hebben een rode hond. Want het is een leven zonder gele muis. Dus we hebben hier een gele muis. Die is wat klein uitgevallen, maar we doen het ermee. Voor de rest een mooie tafel. En ja, de magie ontstaat in het theater, waar we jullie hopelijk gaan zien. Nou, hartstikke leuk. Ja, toch? En nu nog 1 week repeteren Ja. en dan het theater in. Ja, bizar. 1 weekje nog en dan monteren, 3 dagen en dan try-out. Moeten mensen komen kijken? Ja, sowieso. De mensen die ons gezien hebben weten dat het superleuk is, die komen vast nog een keer. Maar heb je het nog nooit gezien? Ben je nog nooit naar een voorstelling van het Pretpakhuis van John van Eert geweest? Kom een keer kijken, want ik weet zeker dat hij ieder jaar terugkomt. Een weekend. Fijn weekend.